Hoe kan je zelfs in de winter je keukenafval omzetten in superrijke compost? Nou, vandaag duiken we in de wereld van compostwormen en dat doen we samen met de Billybin. In deze video laat ik jullie stap voor stap zien hoe je de Billybin opzet, hoe het wormenhotel werkt en hoe je deze verzorgt. Aan het einde van deze video heb ik ook nog een speciale kortingscode voor jullie. Dit winterexperiment gaan we de komende 3 maanden volgen, inclusief unieke beelden van wormen in de kou. Laten we beginnen. Maar wat is een wormenhotel eigenlijk en waarom is dit nuttig? Nou, een wormenhotel is in feite gewoon een compacte, goed gecontroleerde compostbak. En dat gebruiken wij als huis voor de compostwormen. Die compostwormen die eten eigenlijk gewoon alle vormen van organisch afval, organisch materiaal. Dus denk bijvoorbeeld aan je keukenafval, als je je gras hebt gemaaid, dat wat je dan nog over hebt, blaadjes uit de tuin. Ja, gewoon alle vormen van organisch afval, die kunnen zij opeten en omzetten in wormenmest. Sommige mensen noemen het vermicompost of wormencompost. Er zijn heel veel namen voor. Hoe je het precies wil noemen maakt allemaal niet uit. Maar het is hartstikke nuttige voeding voor jouw planten, voor jouw tuin, voor de moestuin, voor de kamerplanten, voor al je planten. Nou, om te beginnen maak ik natuurlijk eerst de doos open. Het is een flink stevige doos, gemaakt van karton. En dat karton dat kunnen we er gelijk weer in gaan gebruiken, want dat is ook gewoon te composteren. Dus we maken hem eerst even netjes met een mesje open. De Billybin bestaat onder andere uit de deksel, 4 bakken, een lekbak en een onderstel waar het geheel bovenop zit. Daarnaast bevat het ook een kraantje en 2 filterdoeken, eentje daarvan is de reserve. In de starterkit zitten ook nog eens wormen, kokosvezel en kweekgrond. Hiermee heb je alles wat je nodig hebt. Nu gaan we de bak opzetten. Het is eigenlijk heel makkelijk, maar ik laat het toch even zien. Om te beginnen zetten we eerst de gesloten kant van ons af. De open kant wijst hiermee naar ons toe. De onderste bak die we hier bovenop zetten, die heeft een gat. Die wijst naar ons toe. In de 4 hoeken steken we eerst een boutje en die draaien we aan met de vleugelmoer. Je hoeft ze er eigenlijk alleen maar even doorheen te duwen en dan kan je aan de onderkant het vleugelmoertje mooi aandraaien. Let erop dat je deze niet al te strak aandraait. Je wil voorkomen dat je hiermee het plastic kapot duwt. Vervolgens zetten we als eerste de lekbak bovenop de onderste bak. We zorgen er hierbij voor dat de gaatjes op elkaar aansluiten. Hierdoor kunnen we makkelijk het kraantje daar doorheen duwen. Nou, daarvoor halen we natuurlijk eerst het moertje eraf en een van de rubbertjes. Het laatste rubbertje willen we er juist bovenop laten zitten. Dit zorgt ervoor dat de wormenthee er niet zomaar uitlekt. Als we het kraantje er doorheen hebben geduwd, kunnen we dit rubbertje aan de binnenkant weer op bevestigen en dan kunnen we hem voorzichtig met het moertje aandraaien. Dit hoeft niet super strak, als die maar gewoon goed vast zit is het goed genoeg. Dankzij het rubbertje lekt het er namelijk niet zomaar uit. Als laatste voegen we ook nog een filterdoek toe. Het filterdoek mag er losjes bovenop liggen. Als je hem er losjes bovenop legt, kan je gelijk de eerste bak er bovenop zetten en dan ben je klaar. Hij staat. Nu de Billybin klaar is, kunnen we hem ook gaan opstarten. Hiervoor gebruiken we een mengsel waar de wormen zich lekker in thuis voelen. Dit mengsel maken we door wat aarde uit de tuin te pakken. Er zitten hier ook flink wat wit zand bij in, maar die bodem gaan we nog verbeteren. Dus dat proces kunnen jullie hier juist heel mooi gaan zien. En daarnaast willen we ook onder andere het vochtig gemaakte karton gebruiken. Dat karton, dat was in dit geval gewoon de doos waar de Billybin in zat. De kokosvezel die we mooi goed vochtig hebben gemaakt. Gaan we ook nog goed uitknijpen, dat het niet te nat is. Dat is wel belangrijk. We gebruiken ook de kweekgrond die erbij zit. En nog 2, 3 handjes afval, GFT-afval. En het is natuurlijk ook nog handig om een laagje karton neer te leggen. En de wormen niet te vergeten, want die zijn ook best wel essentieel. Dus dat gaan we nu eerst even doen. Allereerst mengen we dus het karton samen met de tuinaarde. Nou, we hebben dit karton natuurlijk vochtig gemaakt. We knijpen het daarom eerst eventjes goed uit en dan scheuren we het in stukjes. Zo kunnen we het makkelijker mengen en dan is het ook voor de bacteriën makkelijker om het af te breken. We mengen dit goed met elkaar en dan is het tijd om de rest toe te voegen. De kokosvezel hebben we ook goed nat gemaakt in het water, met regenwater. Dus deze willen we ook eerst even goed uitknijpen, dat er niet te veel vocht in zit. Al helemaal in de winter is het extra belangrijk dat de bak gewoon niet te nat is, want als het gaat vriezen wil je niet dat het één blok ijs wordt. We mengen dit alles met elkaar goed door, maar zorgen er wel voor dat iedere keer als we iets nieuws toevoegen, we het weer mooi fijn droog uitknijpen. Als je alle kokosvezel, tuinaarde en kartonsnippers bij elkaar hebt gemengd, dan is het tijd om de kweekgrond toe te gaan voegen. Met deze kweekgrond mengen we het heel mooi tot een fijn geheel. Dit zorgt ervoor dat de wormen zich straks heel erg op hun gemak voelen in dit substraat. We beginnen met het opbouwen van de onderste bak.
We pakken gewoon wat karton van de deksels van de doos waar het bak in zat. Dat is namelijk het makkelijkst. Op deze manier zorgen we er ook voor dat het substraat niet zomaar door de gaatjes heen valt. Dat is weer veel makkelijker om dat filterdoek schoon te houden. We leggen hier op ongeveer een laagje van 3 tot 5 centimeter van het substraat dat we net hebben gemaakt neer. Op deze manier hebben de wormen alle ruimte om zichzelf te verspreiden. In dit substraat maken we ook een kuiltje. In dat kuiltje leggen we de wormen neer en op deze manier kunnen ze zelf beslissen welke kant ze op willen gaan. Als het goed is, gaan ze als het straks kouder wordt, allemaal bij elkaar kruipen in het midden van de bak. Maar op deze manier mogen ze dat helemaal zelf beslissen. Als de wormen mooi in het kuiltje neer zijn gelegd, kan je er nog een laagje kweekaarde bovenop leggen. Daarna mag de volgende bak er bovenop. Let er wel op dat je deze bak niet te hard aandrukt. Je wil de wormen niet fijn pletten en je wil ook niet alle zuurstof tegelijk uitdrukken, want dat hebben die beestjes wel gewoon nog nodig om te leven. In deze bovenste bak kan je vervolgens nog het restant van het substraat, wat we net hebben gemengd, toevoegen. Dit kan je dan mooi uitspreiden en hierin kan je alvast een beetje voeding voor de wormen toevoegen. We pakken hiervoor simpelweg wat GFT-afval en voegen hier wat extra van dat karton aan toe. Dat bevat namelijk veel koolstof en dat zorgt ervoor dat bij rotten de pH niet al te snel omlaag gaat. Dit leggen we mooi ergens in het hoekje, zodat de wormen zelf kunnen kiezen of ze dit willen pakken of niet. Voor de rest leggen we hier nog wat droge stof in. Je kan droge bladeren gebruiken, droge krantenknipsels of droog karton. Hoe werkt zo'n wormenhotel dan? Het is heel makkelijk, zoals jullie straks al konden zien. Er zitten allemaal hele kleine gaatjes aan de onderkant. Nou, daar kunnen die wormen doorheen kruipen. In de onderste laag hebben we natuurlijk de wormen gedaan, samen met dat mengsel waarin ze zich heel erg fijn voelen. Een pH-neutraal mengsel. En dan gaan ze omhoog naar de bak met daarin voornamelijk voedsel. En daarboven hebben we nog een bak waar we ook gewoon allemaal voedsel in gaan doen. En dan hebben we nog een extra bak die we er nog bovenop kunnen zetten. Dat we zo 4 bakken gevuld met allemaal voedsel hebben. En die wormen die gaan dan langzaam steeds verder omhoog kruipen om dat voedsel op te eten. En dan heb je op een gegeven moment gewoon 1 bak vol met allemaal wormenmest. De vloeibare spul daarvan, dat zakt nog er doorheen. Door het filterdoekje heen komt dat in die onderste lekbak terecht. En dan kan je dat met het kraantje heel mooi eruit halen. Dan heb je dus eigenlijk de onderste bak met de wormenmest of de wormencompost. En daarnaast ook nog de wormenthee, die je dus met het kraantje eruit kan halen. Dat kan je weer verdund met water voor je woonkamerplanten of welke dan ook gebruiken. Kan ook gewoon in de tuin hoor, hoeft niet alleen voor de woonkamer. En ja, zodoende kunnen die wormen zich steeds verder omhoog verspreiden. En als je dan die onderste bak eruit hebt gehaald, je hebt hem leeggemaakt, dan zet je hem leeg bovenop terug. Doe je daar weer nieuw GFT-afval in, of ander organisch materiaal. En zodoende gaan die wormen steeds in een soort van torentjes omhoog. Zetten ze het om in voedsel. Dat voedsel gaat naar beneden. Plantenvoedsel is dat dan. Dat gaat naar beneden. En die wormen die gaan steeds omhoog. En zodoende wordt jouw organisch afval mest voor jouw planten. We hebben de billybin nu buiten gezet. Dit doen we als experiment om te zien of de wormen het buiten overleven. We zetten ze buiten sowieso op een schaduwrijke plek, zodat ze niet in de zon staan, dat ze niet te warm worden. En om ervoor te zorgen dat er wel warmte in de bak blijft zitten, voegen we ook een isolatielaagje toe. We hebben in dit geval hooi gepakt. Die zou ook voor stro kunnen gaan. En we gaan in dit experiment de komende 3 maanden, oftewel 12 weken, bijhouden of de wormen het gaan overleven. Hoeveel activiteit er is, hoeveel mest er uiteindelijk uitkomt en natuurlijk ook hoeveel wormenthee er uit het kraantje te tappen valt. Dus ik zou zeggen, hou het experiment in de gaten. En hiervoor gaan we natuurlijk meerdere shorts uploaden en gewoon regelmatig updates plaatsen. En aan het einde van deze 3 maanden komt er dus ook nog eens een update waarin je het gehele proces terug kan zien. Ben jij door deze video nou ook enthousiast geworden om je eigen wormenhotel te kweken? Ja, dat snap ik heel goed. Op billybin.nl kan je nou de kortingscode Jaspers Moestuinmagie, dat is 1 woord aan elkaar, invullen. En dan krijg je 10% korting op de Billybin en je krijgt er een gratis kokosmat bij. Op die manier kan je het experiment met mij meedoen en je kan zelf je eigen wormenmest gaan kweken. Dus ik zou zeggen, waar wacht je nog op? Laten we samen aan de slag gaan. Verder wil ik jullie hartstikke bedanken voor het kijken. Als je dit een nuttige video vond, geef dan alsjeblieft een like. Dan laat je mij weten dat je er wat aan vond. En voor de rest, hopelijk tot de volgende keer.